Kaloerstag. Maar in elk geval achter de Snekerpan los. Maar ja, daar had er minder mee te schaften nieuwt. Het gaat erom hoe zijn positie wordt ten opzichte van het Heerenveen. Ken hij voor de Zuidwesthoeken del? Volgens mij had de Zuidwesthoek jouw del. Ja, de Zuidwesthoeken jouw del. Tje, die hinde scoort helemaal viert. Maar je zult nou toch geen risico's nemen om En een ja, protest aan de kant. de Ja, reerde zeker. vlagen. Grauw had de reerde vlagen te pakken. Wat Jongen, gebeurt hier in die laatste wedstrijd? wat een risico. Daar zul je gewoon... Goh, daar zul je gewoon dit vensters min starten. Dan wil je dat risico te nemen. En het wie ik net iets beetje hier. Ik zeg het al 4 van tevoren aankomen. En wat doet Grauw nou? Ze kennen de groene vlagen zetten. De groene vlagen uit mijn holle leeuw dat ze het geen nooitje maar 3 punten erbij krijgen. Dan had ze theoretisch ik nog kans. Want En waar zijn de Zuidwesthoeken? Hè? Wat zit die vaak in dit soort situaties? Die heeft echt een sleutelrol in dit kampioenschap. Als Ja. is het toch wel wat oors voor eigen hand. Maar ja, het is gewoon bakboord, stuurboord. Als je dat nou bij de eerste wedstrijd had, of dat je dat nou bij de laatste wedstrijd had. Het is gewoon bakboord, stuurboord. En als je dan principieel binnen, zet je het de hele week terug. En dat liep het bij mij ook de Groot nou ik gewoon te doen. Maar dit zet echt het hele kampioenschap op de kop. Want als Grauw hier het 3 punten krijgt en Heerenveen hield achterom, dan is hij niet in de Snekerpan weer de kanshebber voor de titel. Ja, andere mensen even mooi rekening kennen en dat scenario ik nog eens even uitrekening. Want voor eerst vaart Grauw hier mooi een protestje in hem. En zo virtueel Heerenveen nou voor Grauw lezen. Maar de Snitserpan die komt hier heel heeg, heel mooi bij de Grutte Grienedel. Zoals het eiland hier aan de linkerkant van de Snitse Marhiet. Laat ik je nog even schetsen wat een mogelijk scenario wezen kan. Stel, de Snekerpan zou je winnen. Komen ze op 33,6 punten. Stel, Heerenveen wordt 6e of 4e, dan krijg je die 33,8 punten. Dan is de Snekerpan daar dus voor. En wat moet Grauw dan doen? Nou ja, Grauw, als hij dit protest verliezen zou, dan ben die dag. Dan krijg je die 13 punten erbij. Dan ben die goed voor de titel. Maar hoe volle plakken moet er dus tussen de Snitserpan en het Heerenveense scootje zitten? Nou, als Heerenveen 6e of 4e eindigt, dan krijg je er dus 6 punten bij. En dan komen die op 33,8 punten. Maar dan kan Snits alleen nog kampioen worden als ze eerste worden. Wordt Snits tweede, komen ze op 34,7. Dan maakt het voor Heerenveen dat ze volle uitwedstrijd uiteindelijk. Want die krijgen maximaal 6 puntjes en dan kan Snits hun al net meer inheljen. Dus het lijkt erop dat de Gerben van Maan toch hele goede papieren had in één. Dit is ongelooflijk. En wat een scenario. Want de Snekerpan, Douwe Visser, liet het je toch als eerste op de bovenste toon te komen. En daar zullen het Veen en Drachten. En kennen deze jongens van het Heerenveen zich dan nog niet voor te knokken. Je zult grif in deze wedstrijd nog rond ontstaan. Ja, Jenne Woord. Dan laten we ik nog eens een paar oorenscootjes nemen. Die luidt er ik mooi bij. En ik, de Akremus, zie je mooi. Maar Lemmers zit dan weer wat heger. Dus dat is moeilijk te bepalen hoe ze hieruit komen. Ja, zielen mooi voor één. Maar ja, deze jongens doen net mee voor het klassement. Jenne Woord, een heel zinvallend seizoen eigenlijk. De nummer 12 van Vlene hier. Nou, net eens in het linker rietje. Dat zullen ze daar minst meidje, Jenne Woord. Maar wij willen heel graag weten waar de Snekerpan zit. Vooral ten opzichte van het Heerenveen. Ze zullen als heegste, zal ik het. En we sjuggen ik het verschil in hichte. Daar onderin, Heerenveen Drachten, daar matten ze toch wat leger sturen dan je boven weer.
je kan het ik te extreem terugzetten, Heerenveen. Oeh, En wat wat- zal hier door de kap spelen? Hier flitst natuurlijk een hele kampioenschap in één keer door de holle. Hoe kon dit nou barren? In de eerste beste slag naar de start. Zandmanoeuvre. Dat is net iets wat Douwe Visser vaak ook komt. Zou het dan toch de stress wezen van de laatste wedstrijd? Ja, we beschurren maar even rustig over het hele veld heen. Het is heel wijd uit elkaar. Dat zeiden we al dat het mooi St. Grut Kruisrak heel interessant wezen kan. En hier hebben we het Heerenveen in de alleruiterste hoeken. Snits, Sil, hoogstwaarschijnlijk. Oh nee, het vinger zit je nog leger. Die zit daar achter nou Oestag. Ja, die komt. Oh, ze zitten nog meer in de hoeken. Ja, ik ben al je bruine scootjes en witte fokken. Ze zit al haast bij de orenbobbers te tonnen. En krijgen ze dan daar de goede vlaag? Oh ja, nou hebben we hem toch hier goed. Daar is het vinger. Ze zullen net gelijk in het voorrang zitten, dat is duidelijk. Maar hoeveel plakken Dat hoeft zitten ik net. ertussen? Dat hoeft ik net. Want Ze maken niet een hele rekening ze nou. maken ons rekening. En weten ze, binnen op een hichte van het protest? Ja. Dat is ik maar de vraag. Er mag geen radiocommunicatie onboord wezen. Zoals mooi de hutfietsers mooi eerkens op. Maar ik neem aan dat er altijd wel iemand onboord is met een telefoontje in de boezem. Dus er kan wel communiceerd worden. Ja, maar dat mag net. Maar Ja, maar hoe controleren ze dat? Als je de adviseur op achterste randen Ja. zitten en die had een mobieltje in de boezem. En je sms een keer. en hier zeggen we dat Akrum ik voor de Grauwstersdel kruist. En voor Jennewoord. Of Jennewoord ik voor de Grauwstersdel. Ja, ja. En ze lezen de mooie hier. Het is een mooie constante wien. Maar wat is het wurg voor Grauw? Zij zullen aan de eindtas zenuwachtig blijven van hangen die rode vlaggen nog in het wand van de Zuidwesthoeken of net. Want dat bepaalt echt nou dus wat Wolf net kampioen worden kan. De Snekerpan. Voor eerst. Prachtig mooi heegzielend op eigen thuiswetter. En mijn versissing van Juster wie ik al dat ze Juwe de wedstrijd winnen zouden. Maar Safir ben we nog net. Maar in elk geval nemen ze een mooie positie in. Jenne Woord. Kan die dat mooie ekkel rennen? Ja. En weet de Sneker het dan dat hun enige kans om kampioen te worden is hier winnen op een Snitsermar. Dat is hun enige kans en dan maar hoop je dat Heerenveen zesde of leger eindigt. Minimale kans dus. Nou, zoals het er nou heen loopt virtueel gewoon de Snekerpan op kampioenskoers. We hadden eerst de boeironding van de Vingsters nog net hoor, maar dat zal nooit heel mooi voorin wezen. Daar is het vingen. En die komt straks ik nog op stuurwoord op die toon. Want die maakt nog een slagje om hij heen maatje. En de Grauwsters waarschijnlijk ik. Of ken de Grauwsters de boei ik berinnen? Nee, ze moeten ik stuurwoord eromheen waarschijnlijk. Ja, ze moeten er stuurwoord omheen. Dus sowieso alle scootjes moeten nog om de bovenste tonnen heen. Om een hege kant. En Jenne Woord had de Snekerpan in de tang. Die valt helemaal aan Ja, om rond te houden en gaat Akkerme daar weer tussen. geen enkel risico bij Douwe Visser. Ja. Maar dan, hoe verder Douwe achterin komt. Maar ja, het is klassementsiel.
En tjoch eens even hoe rom ze er al hier omheen gaan. Ik grauw. Maar ja, die had je toch wel wat ontsluiting. Maar voor wat is het wurg? Wat is het wurg? Komt uw stuurboot nou aan? Komen er nog skippen op bakboord op die boei aan? Of is er een gotje voor grauw? Zoals we nou zeggen, kan grauw in elk geval keurig om de bovenste tonnen heen. Daar komt wat zijn en die kan de grauwsters net bereiken. En daar is Heerenveen ook al. Helemaal boppen in de mar. Die moeten ook roem eromheen. Maar die kunnen ook rekenen. En die weten dus, als ze bij de eerste 5 eindigen, dat de snekerpan hun hoe dan ook net voorbij kan. Dus ook de venster weten heel goed waar ze nou fossielen. Maar wat is het aantal plakken wat er tussen zitten, maat? Want Snits luidt nou op het derde plak. Hoeveel scootjes mooi er tussen zitten voor het vingen? We sjuggen je even naar deze boeironding. Het vingen gaat boven alles del. Ken die voor de Lemmerdel. Lemmer kan hem net bereiken. En dan pakt het vingen je toch gelijk vanuit die start waar weer een aantal scootjes hier. En hier sjuggen we de reerde bloedvlagen van de Zuidwesthoek. En die is achter het Heerenveen zelfs. En die is voor het grauwste scootje. We zeggen het nog maar een keer. Want dit is koerwollens de beslissing voor grauwwezen. Lemmer kent die. Maar die wieken voor. Die roept alweer wat je in het vingen. En met deze wien ben die scootjes moeilijker te manoeuvreren hier. Het veen. Doek ertussen. Op een Vaderwiense rak kan er hier nog heel wat gebeuren. En dan tellen we eens even mooi. Wat Dan ben de vensters zo'n nota 8e. Dacht ik. Of 9e zelfs. op eerst om de boei. Wie Jennewoord. 2 Akkerum. En dat is een complimentwurg. Toch iedere keer erbij. Hij had het wat op knulligheden verlen iedere keer. Zijn eigen gretigheid. Maar nou ik weer als 2 om de ton. 3 Snits. 4 Grauw. 5 wat zijn. 6 Ljouwert. 7 Drachten. 8 Lemmer. Het 9e plak het vingen. 10 Starum. Alvehuizem. En als 12e met er nou nog omheen de hele mannen. Wils we in dit zeggen dat Heerenveen al op schoot is, ja? De Lemmer leidt er al achter. Dus dat zou betekenen dat de vensters 8e liggen. Nog voor de Lemmer. Ja, dat weer de boeironding is. Dan is dat die track en trace die registreert dat op het moment dat ze om de boei heen gaan. Maar wij zeggen al dat Heerenveen heel rom om de boei heen gaan. En gelijk al om die boei voor de Lemmerscode. En dan volgt nou een heel lang roemrak. En wat is daar nog mogelijk qua positiewisselingen? We gaan zien dat de vensters de gong erin hadden aan de dagen. Poel best zielen. En dat zou samen betekenen kennen dat ze in de komende rakken de nodige posities nog vooruit zullen kennen. En houdt het materiaal het? Ik bedoel, deze wien, ja, dan komt het ik op de turen aan. Je zul je maar wat gebeuren dat je pech krijgt. Ja, we zullen het maar net te goden verzoeken. Dus daar ik nou eens maar net over beginnen. Maar alles is mogelijk in deze finale. Oh, weer Dragster scootje. Daar is een situatie ontstaan. Daar zal vast wat bad wezen. Dit lijkt de medische dienst die het onboord gaat bij Albert Visser. Nee, bij Jeroen Pietersma. Sorry. Voor eerst horen ze de turen erop. Dus hopen we maar dat het net te slim is. Maar het blijft altijd gevaarlijk, die roemerakken met die grote gijpen. Zeker met deze hudde wien. Daar komen zulke enorme krachten op. En dat je dan even op verkeerde plek staat. De fok gaat er al. Dus het lijkt toch wat ernstiger. Wat is daar gebeurd? We zullen het letter worden. Voorin scoot het mooi dicht in elkaar. En we zeggen
Douwe Visser van Snits. Geen enkel risico nemen bij die tonnen. Rommer hem in het draaien. Werd toch Akkerum ik nog in het gat zielen komen. Maar hij denkt, deze wedstrijd wordt het nog langer. Dit is mijn thuiswedstrijd. Ik kom nog wel. En hoe slim ligt het dan om boord bij Jeroen Pietersma? Daar leidt hij in op dek. Er is behandeling. Ja, je kan ik zomaar een klap van het fokkenblok krijgen vanzelfs. En die slaat hut mij deze Huddewien. En dan is een hersenscholing gauw opran vanzelfs. Rustig sturen blauwe man. Ik even goed op het tuur letten. Het lieket had degene nog wel de hol omheen. En is bij bewustzijn. Ja, het blijft een sport waar wel enig gevaar altijd aanwezig is. En een ongelukje is soms zomaar gebeurd. Stormachtig begin, letterlijk en figuurlijk, van deze wedstrijd. En dan sjuggen we nou even de verschillen. De topgroep luidt er aardig bij. Het Veen luidt er wat leger als de Lemmer. Maar intussen wel al op een staande plak. En je ze het genoeg om onder die turen uit te komen van die achterste skippen die hun de wien uit de zeil nemen. Ja, Drachten is vanzelf nou wat voortzakken. En daar profiteert in dit geval het Heerenveen in eerste instantie van. Grauw, de Snekerpan, Akkerum, Jennewaard. Dit is de kopgroep op dit stuit. Maar oh, hoe zal de stemming hier om boord wezen? Ze weten dat Auke de Groot het protestvlagje in het wand hangen had. Een man aan man, een wut. Hij had hem erin houden, Tjen, Pieter Meter van Akkerum. Dat weer voor Akkerum uiteindelijk einde kampioenschap. En zo het dan nou ook voor Grauw Yildimatte. Laten we nog even waarom zien naar het moment waar het om ging. Grauw die het hier voor de Zuidwesthoeker delgiet, maar had die wolken nog rond. Nee, zei de Zuidwesthoeker, wij moeten del horen en wij lezen op bakboord. Dus dan krijgt een protest van u. En dat week on, dat is ik net een liedsteekje. Ze hadden scoorten echt volop vierd om achter de Grauwsters deel te komen. Dat wie je, denk ik, haast mid-scapes worden maar de Grauwsters van u deze hoeken waai. Ja, maar we moeten het drieën weer oppikken, want de wedstrijd is uiteindelijk nog maar krek uit eindzet. En voorlopig is het Jennewaard op 1, Akkerum 2, Snekerpan op 3 en Grauw op 4. Drachten had de fok weer omheen. We kennen net Sjen als de man afvoerd is, maar zij liekje zich weer aan te sluiten bij de rest. En dat zou voor Jeroen Pietersma toch wel mooi wezen. Om het nog zielend te maken, want hij had net een hele mooie reeks zielt dit hier. Dan nou om de tonnen. Als eerste Jennewaard. Volgen terug Akkerum. En daarachter Snits en Grauw. Wat zijn? Vind ik om een sluiting. Ja, de Wolfsheim, daar zitten er hier mooi bij.
Hebben twaalfde plakjes achter hun namen. Maar ook een protte klasseringen in de achterrij. Dan zullen toch ik graag mij een lekker gevoel aansluiten willen. En ook de Ljouwerters zitten nog knap voorin. Ja, deze skippers door het mooie Hudderwien doet hij het beste. Ja, en Wilsdrachten de fok naar ondernomen had ze er net iets een volle plakken mooi verlen. Ze sluiten gewoon weer aan en ze hebben rucht van paadje bij deze boei. Dan is als zesde Ljouwert om het tonnen gaan. En is Jereveen dan alweer een paar plakjes op schoot? Ja, Jereveen al op het zandenplak. Ja, profiteert van het uitvallen van Drachten een schoftje. Koer Troskouwen. Het voordeel is voor de scootjes dat het veld nou wat meer uit elkaar leidt. Dat is ietsje beter anticiperen kerst. Dat is achterin de elkest of net. Of dat is achterin, voorin je wol in de elkest en dan nog in je aankomt. Dat wordt steeds wat makkelijker. En nou is het op pure snelheid en boordhandeling zoals dat heet. Weer op die te scoort en de goede vlagen om Sjen naar voren te komen. We sjuggen de Loef Zweden al hier een beetje hingen om het skip wat in balans te houden. Wil ze hier de track en trace nog even sjuggen. En is dit de situatie, welke situatie wie dit is? Wie waarschijnlijk ik de situatie maar de Zuidwesthoek. Het is de boeironding van Nies Krekt. Oh, dan ben ik alweer. Ja, dit is het actuele stand op de track en trace. Jennewoord hier helemaal boppen in de mar. Akrum, Snits en Grauw. Grauw is als eerste oerstaar gegaan. En wat wordt de slag van het vingen? Voorlopig zetten die de slag nog terug. Ja, en Grauw. Poeh. Hoe moet je nou zielen? Ja, zo goed mogelijk vanzelf, maar ik had het idee dat ze het net meer in eigen handen hadden. En dan kan dat wel eens een heel duur slagje geweest hebben vlak na de start. Een heel soort risico. Wils op dat stuit dat Hildal net neder weer. Het vingen ziet heel vier achterin. En zij hierden al meer dan 4 skip met tussen. Nou ja, ze hier de 4 skip achterlezen kennen zelfs. Dan hier ze het nog net riskeren matten. Maar blijkbaar hadden ze dat wat oorsjoen. En wat gaat er dan in de kopjes om? Op het drompel van zijn 4e titel dreigt het dan helemaal in het wetter te vallen voor Douwe Visser van Grauw. Ja. Oeh, en dan leidt de scootje op een side. We neemden het correct al. We gaan alles al meemaken deze week. Behalve dat er een omvallen is. Maar dit is de onderkant van de Zuidwesthoeken. Jongen. Wat rent die het dan op dit kampioenschap? Ja, en dit ging we al hebben net zien won. Alles mooi, maar een scootje om is altijd sneu. Ja, de Zuidwesthoek op in neer. En dan komt hier inderdaad nou een aardige Paule Wienoer er maar heen hier. Ja, skippers. En het scoort de meesten. Geen risico's nemen. En dan is het ik met de vraag, hoe lang je deze wedstrijd toch? Had er maar geen gewonden binnen, want ja, dat Kimbarre bij het omslaan, dat zwut, dat bopperswut, dat gaat als een skeermes. Oer, de Rane.
En is iedereen op tijd onkant kwam. De zwemvesten binnen al opblaast. Auke de Groot, ja, dan viel je even ontredderd. Die zit erachter op het helmhout, maar op een andere manier dan dat hij er oors op zit. Het liep het rustig onboord. Even de meesten tellen. Rojan. Is elk veilig? Ja. Els is veilig, Die Jerewij. zit op een skeg. Hier van het roer. Klimt naar de boppen, er zitten nog een paar boppen op. Maar wat wie dat een dikke vlaag. Maar dat zei ik al, na het rond van die onderwiense tonnen, hellen de wien even best om hier. Ja. Best om, dat zei ik al, dat toen we zien on Akrum, on Snits. Jereveen die nooit zeker on een inhaalslag dwaande is. Maar de wien die skipt het hier wel eens wat, maar hel het heel bot on. Ja, we hebben even onze radiocollega's. Hier Auke de Groot. De skipper van de Zuidwesthoeken. Die dus hier de strijd staken mat. Goh, wat had hij een merkwaardig kampioenschap dan. Cruciale protestsituaties en nou afsluiten. Maar het scootje wat omgeert. En Sam, hele mooie eerste weekend zielt. Prachtig erbij. En in deze tweede week is het dan mineur. Je zult wel eens een keer mooi hoe glad zo'n skip plamuurd is. Liever zul je dat als hij op een bokken zit, laten we dat de meesten zien. Maar laten we er dan toch maar een broek van maken. De hele glade onderwaterskip, wat helemaal mooi strak maken is. Wij gaan een klinkje met joggen. En wij gaan hier even naar de voorhoede. Want wat gebeurt er in het veld? Akrum. Laat je mooi. Grauw daar ietsje heger, maar erachter. En waar is Jenne Wout? Die laai hier nog voor. En ik de snekerpan. Welke slag gaat die maken? Ja, Akkerm en Grauw lezen een stuk heger. Want daaronder lezen nog Jenne Wout, Snits, maar ik ljouw het nog altijd. Nou, er zit van alles in die laatste wedstrijd. Ja, de staan op het stuit. Beginnen vanuit dat het protest teruggaat. En dan had Grauw geen kansen meer op de titel. Maar als het er op het stuit heen leidt, is virtueel Jereveen de koprenner. Mooi 2 puntjes verschil, mooi Snits. En wij krijgen dat terug van de man en ik van de livestream. En van de track en trace, moet ik zeggen. Die hier, ik werd de beelden en de animaties op het scherm. De 3D-animatie op www.sks-live.nl verzwaren. Jereveen die kruist hier nog wel achter wat zijn del. Maar maakt het een mooie lange slag op naar de tweede bopperste tonnen. En die leidt in elk geval wel aan die kant van de mar. Dus komen ze nou dichter bij de kopgroep. Akrum. Die leidt het bopperst. Jenne Wout, de snekerpan. En hebben we daar het vier dan al? Als dat zo is, dan gaan ze wel een sprongje maken. Want dan moet ik hieronder het scootje van Ljouwert wezen. Ja, dat moet het vinger wezen. Zo. Die ben dan alweer een plakje verderop schoot. En hou de scootjes overeind, man. Het wie even een hele dikke vlaag. We zorgen dat het nou alweer wat beter worden is. En ze komen je bakboord aan. Ja, eens even. daar had het vinger Grauw al in het vizier. Grauw kent er nog voor langs. Maar het verschil is minimaal.
Jong. Ze matten zelfs een beetje del, Jan. En Heerenveen had Ljouwert nou ook in de tangen. Maar dit bin de koprenners. Akkerum had Jennewoord te pakken. Jennewoord naar een tweede plakje. Daarachter de Snekerpan. Die kan voor eerst net om deze twee mannen heen komen. En dat is voor zijn kampioenschap toch nederig om nog een paar plakken op te scoren. De Snekerpan zal winnen, matten. Ja, dit is net genoeg voor de Snekerpan. Ze had zelf een eerste plak neder. En Heerenveen maakt 6 of leger scoren. Nou, dat zit er voorlopig net in. En hier komt nou ik weer een hele pole winjer. Concentratie bij die man. En vooral in situatie. Ja, Grauw ertussen. En waar is het Veen? Want hier ben, als je al wat volle matten en de scoort dan al los. En daar krijg je nog een dikke wienvlaag doorheen. Dat binnen de risicovolle situaties om hem te slaan. Dat er nog een pole wien uit het tuig van het orenskip komt. Dan krijg je een soort tunnel. Een versnelling. En Heerenveen Nog achterwaarts zijn. achterwaarts zijn. Die zit er ik nog tussen. Maar wel naar het 6e plak. Dus weer een positie winst. En we zeiden al, als hij nou een 6e plak zielt. Wat gebeurt er? Hier komt, ze lezen op bakboord, maar komt er dan nog iemand tussen? Ja, Ljouwert zit er nog tussen. Ja, die komt weer om. Dan is het toch plakjes om voor het Veen. Ja, en wie dat reglementair? Geen bewegingen. Maar dit is zwierzilner. Zowel mentaal, maar Joert vooral ook lichamelijk. We beginnen onderwijs naar de tweede onderste tonnen. Wils het Veen positie kiest boven het Ljouwert. Het Lemsterskoetsje voorlopig op positie 8. Dan hebben we daar toch Drachten al. Net zien stenen dat oponthoud. En dan zit Huzemjoerd wat verder naar achteren. Op de achtergrond het starteiland. Koolsmeerland, officieel heten. Waar Jong de kampioen huldigen wordt. Maar waar? Dat is nog razendspannend. Ja, want helemaal als het mijn protest uiteten worden had, dan weten we na het finishkort nog net precies hoe het zit. Pop in, zeggen we de sleper voor het koetsje van de Zuidwesthoek lezen. En die zal mooi een baan onder de mast. Skip vooruit loeken en terug de snelheid met het skip zichzelf weer oprichten. De pallen van de lier nou voordat ze omheen, zodat gelijk als het scootje omheen komt, de zeil een zakje. Oors gaat het skip ik nog vanzelf ontzielen. Maar wat een sneu aan voor het scootje van de Zuidwesthoek. Ja, helemaal achterom in de vloot die het nog ontzielen is. De hele mannen. En dat ben ik net wend om achterom te zielen. Klaas Westerdijk, echt een heel mooi begin van het kampioenschap. Echt een van de debutanten. Die maakt Joert het werkje om bij de vloot te blijven. En met deze wien, die fokkerloerten, dat is een heel link baantje.
Want daar komt een heel zo druk op. En die moet er straks uitteeld worden. En als de wien dan krijgt al even wat schever in komt, dan slat die BMW het dek heen. Ja, net iedereen had hem erin, hè? Nee, drachten je de fok wat om. We zien wat ik om het voorstag heen. Die jit nog net helemaal lekker. Huizen broekt hem net. Ja, dan ben er misschien joggers die het haar afvreken van goh. Zuidwesthoeken die heeft toch een protest in Grauw. Nou ben ze omslaan. Gaat dat protest er nog terug? Ja, wees een prachtig, hè? Ja, het is in de wedstrijd gebeurd. En ze werden beide onder het wedstrijd. En nou laat de Zuidwesthoek wel uit de wedstrijd. Maar op dat stuit zitten ze er volop in. En zal het protest altijd behandeld worden en terug in. Protte volk op de volkskepen. De eretribune hier aan de Snitsermaar. De hele mannen die kiest even een andere koers. Lijkt het wel dat die om de Zuidwesthoeken heen zielen willen. Want die leidt er nog altijd. Midden op een mar. Komt nou de sleeboot, die jit ervoor en die blaast aan zijn schroewetter. Ze is maar onder het schip. We zeggen dan net, ja, ze zijn bezig de baan te bevestigen in ongeveer een 2 meter boven de lier, onder de meest. En ze hebben achterop ik een touw en terug dat schroewetter. En het loeken aan die meest zal het scootje oranje komen. Ik zou zeggen maar gauw oranje, want dit is altijd een triest gezicht. Maar dat zal de man de grif mee bezig werden. Wils bij de onderste tonnen. Akkerum, een gotje slacht met de nummer 2, het Jennewoord. En is dit dan een zoete revanche van Akkerum op alle protesten en wat er ik mooi maken had? In elk geval zielt er geweldig. Nog steeds op het tweede plak op Jennewoord dus. En als strijden nou om de tonnen de Snekerpan. En wat gebeurt er in dat middenveld? Het liekt dat het Veen. Dat zou wel even mooi zijn bij de track en trace om te zien hoe zij op de lijn zitten. Mooi de orenskoetjes, want zij hebben straks het rug van paard. Ze zitten aan de binnenkant. En binnen dan al voor de Ljouweters. Liek het er wel op. Ja, Jenne wordt toch de eerste bij de ton als nummer 1. Nou, voorbij zielt terug de Akkermers. En er komt wat ruimte in die kopgroep. En ja, de Sjugge Ljouwets, die gaat er heel rom omheen. En luidt het Veen dan al neerst? Nee, zoals het nou liekt, is Ljouwet nog steeds voor op het Veen. Maar ze zijn een heel aanboetende boeien. Het lijkt wel dat ze het Veen gewoon wat rond te jouwen. Ja, het Veen komt ik dichter bij die cirkel. Als er één keer jij erin zit. Wij sjuggen die cirkel, maar dat sjuggen die man net. En dan moet je maar bewijzen, zoals het Veen, dat je boord aan boord werden. Nou. En nou lijkt het langzamerhand toch dat het Veen voorrang krijgt en voorrang had op Ljouwert. Maar we zullen het even afwachten. Ze draaien nou de cirkel in. Wils live het even ietsje jeder is. Ja, want we hebben natuurlijk wat vertraging op de lijn bij de track and trace.
En dan zeggen we toch dat het Veen voor Ljouwert om de boei draait is. En de Ljouwerters gelijk hoe staan gaan. En het Veen draait mooi. Op nummer 6 nou dus. En Ljouwert zo'n. Ja, dan zullen ze nou op een uitslag wat hun meeste uitslag ontnood daar weer. En nog 1 positieverbetering daarbij. Dan ben ze voor in elk geval de Snekerpannen net meer in te heljen. En dan ben we dus begonnen met de tweede route. Met Heerenveen hier in het kruisrak. Voortendaallijks een orenslag. Zieket als we het zijn. We hebben 1 volle route zield van het Zandglaas en bin op wij weer naar boei 1 6 die dan hiet. Mooi de gele pet, helemaal bovenin de mar. En de wien der boppen in had een trekkende beweging, zoals ze zeggen. Een loekende beweging. Het vind je nou alweer woensdag. En gelukkig de Zuidwesthoeken stiert weer oranje. Het wil ik nog wel eens dat ze afzinken. Dat gaat dan wel eens als hier in de roeving gaat en trot Ruudje in het rapen. Want in principe ben de luken helemaal afzekerd. Maar het dekkleed en goed aankecht. En dan kan het skip net vol rennen. Dus bleef dreeuwen. Maar als er een Ruudje stikken gaat er van erin en er rint wetter in. Dan bleven ze oranje. Vroeger wien de ingang en ik wil op een bakboord of stuurboord. Maar terug met deze moderne wedstrijdszielerij ben ze naar de midden te gaan. En dat is minder kans dat het schip vol rint. Want hoe diep is het op dat plak in de Snittermaar? Daar zal ongeveer een 2 meter wetter staan. Maar het ken ik wezen dat ze daar precies, want we hadden Grafinnenweide hier over de mar heen rint. En dat is een hudde zandreg, wat vroeger een paard wie. En het ken wezen dat ze daar krijgt mooi een dikke vlaag en mooi het zwart onder de groen. Daar was het stuiten en dan krijgt het een hevelende werking. Dan had het zwart rekken de groen, die had een verstpunt. En dan krijgt extra druk nog op de mast aan de bovenkant. En dan wipt hij de samen om. Het Veen, waar zit het Veen ten opzichte van de Grauwsters? Als dat nog belangrijk wezen zou. Het lot van Douwe Visser van Grauw luidt in handen bij Auke de Groot. En gaat Auke het protest in tjen of is hij zacht van slag maar het omslaan van het schip dat hij daar net in zo'n tak komt. Maar dat ken ik mij haast net intinken. De wettertoer van Akrum zeggen we zelfs op de achtergroen. En de Akrumers hier op de voorgroen. Ze kennen hun eigen plakje haast roeken. Nog geen actie op de kotter. We hebben haast een oeren zield. Reglementair zou het een gildige wedstrijd wezen kennen. Maar het lijkt dat het waar weer wat beter wordt. Het klerkt hier een beetje op. De felle vlagen en die wierden al voor zijn. Lijkt je er voor eerst uit te wezen. Pieter Meter van Akrum. Ja, eigenlijk had hij een heel knap kampioenschap zield. Maar een paar situaties hem nekt. Want de laatste dagen zielt hij alleen nog maar voorin. Op Lemmer. 1 en 2. En hier weer op een heel netjes eerste plak. Wordt hier die nog een fantastische kans maken op die titel. Waar hij zo naar op jacht is. Maar niet hij zelf een beetje terug de hand glippen had. Hè? Dat is toch Pieter zijn manco-ambitie.
Het is zijn karakter ik wat. De gretigheid, de fleur en de swing erin. Maar soms moet je dus wat meer calculerend zielen. Want hij had wel risico's namen. En nog steeds hingen ze er behoorlijk in, de snauw en dan de scootjes. Hier in beeld Boppen in Akrum. Akrum dus op een voor eerst 5e plak in het klassement. Zo mogelijkerwijs de Lemsters nog inhalen kennen. Wordt dan 4e. Maar het gaat naar Snits is al een heel lijn. De Snekerpan. Ja, wat kan die doen? Die kan maar één ding doen. Zo hut mogelijk zielen. Het liefst eerste worden en dan maar afwachten wat de concurrenten doen. Op het eigen thuiswetter op een mar. Die voor Douwe Visser net een soort geheimen hassel. Wils Heerenveen hier alweer aardig dicht bij Grauw komt. Maar de grote vraag is natuurlijk, weet men alle keer van koor hoe het er nou voor staat? Oeh, daar gaan de vensters. Ik een dikke vlaag erin. En dan is het even loslitten en hoop je dat het spul weer omheen komt. Dat slag het. En Grauw gaat gelijk maaien. Grauw, ja. Grauw draait gelijk maar het veen. Oeh, en die krijg je weg. Alles los. Want die draait en alweer in. Ze komen op bakboord en waar gaat er hier weer voorbij? Dit is houden en keren, ja. Oei, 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 oei. Het veen. Werk je man, werk je. En dat geldt ik voor de Grauwsters. Want die draaiden in die dikke vlaag. En wie nog net een gang in het skip. Wils het veen nog weer op stag gaat. Het zijn al een soort zenuwachtige slagjes hier. Snits had het nog in de macht. Grauw nog altijd voor het Heerenveen. Maar de mat werken worden. Ja, ik denk dat het veen net op de hichte is, denk ik, van het protest. Daar zitten zich heel veel aan. En kiezen ze vol op de aanval om natuurlijk die fjouwer scootjes tussen Grauw en hunzelfs te krijgen. Daar kennen ze ik nog wel wat risico mee nemen. En dat hopen we dat het natuurlijk voor de veensters al het eerst net verkeerd uitpakt. Maar de Grauwsters, ze zielen mooi. Ze zielen het. Ze het hele kampioenschap mooi zielt. En zo het dan jere sneu voor zijn eindigje. Dat zou voor deze man en ik heel sneu wezen. En dan zorgen we nou weer dat die wien toch alweer ja, het echt vlagen binnen, Freek. Nou is er toch al haast niks meer aan de hand. Wat gebeurt er? Roept de commissie de scootjes om. We zullen het even jaren. Wordt er straks finished al? Dat kan ik me haast net voorstellen, maar goed. We houden het in de gaten. Maar ik kan me net voorstellen dat er hier een volledige 12 zield wordt. Want bij tijden hebben we toch hachelijke situaties, hè? Ja, er is ook net in dit maar een rifvaart, hè? Nee. En het is ik haast 90% van de wedstrijd dat ik net neder is. En nee. dat vind je alweer oerstag. Of kennen ze de boeien al rennen?
Mat haast kennen, denk ik. Waar is de boei? De Lemsters. Lezen die nou alweer En Grauw. voor? Ja, de eerste twee binnen voor de tweede keer om de eerste bopperste tonnen. Akkerum en Jennewoud. En dan is Akkerum aardig inroemd toch het Jennewoudje. Die is een stik dichterbij kwam. Jennewoud gaat de fok even wat killend. Want die wil er net tussenin komen. En nou is ze weer op gang. En waar is de Snekerpan? Kan die dan nog een onval op deze 2 uit 4? Die liep het voor eerst toch aardig oorzaken te wezen. Ja, als Akkerum dit volhoudt, dan zouden zij voor de 4e keer als eerste hoe de finish komen kennen. Ja, die Lemmer Ian die telt dan net, dat we de tredje in strafpunten. Maar in Jennewoud en in Langwar, wie is al eerste. En als ze dit nou wegflikken, dan zullen ze dan in elk geval 3 reglementaire overwinningen hebben en het eerst op het podium staan. Nummer 3, nog altijd de Snekerpan. En de Grauwsters zal heel betucht wezen dat ze het veen net boven hun krijgen. Want ja, dat is dan wat moeilijker uit te lezen. Maar in feite kun je dan beginnen te matchracen zoals dat heet. Dan zou het veen gewoon Grauw alle kanten van het veld uitbrengen kennen. En eindig je op het 10e of 11e, 12e plak als Grauw direct maar zit. En dan krijg je een hele bizarre wedstrijd. En dan is het ik nogal wachten wat Snits er dan doet. Maar dat zou theoretische mogelijkheid wezen. En daarom zal Grauw echt het veen achter zich houden willen. Maar die rent nou toch behoorlijk in op het Grauwstersgoedje. Ja, en beter nog, zij zullen nou op het 5e plak. En dat zou inhouden, mocht het protest teruggezet worden. Ervan uitgaande dat het Staverse scootje gelijk krijgt, dat Jereveen nou op kampioenskoers leidt. Want bij deze stand kan de Snekerpan zelfs bij een overwinning net meer over de vensters heen komen. Gouden slagje voor Sietsebrouwer en zijn bemanning. En ik vraag me nog steeds af, weten ze het zelf al? Zullen ze dit nou in het snatje hebben? Maar ja, aan de andere kant ken je daar ik net op ziel gaan. Want je weet ik net dat het inzien wordt, het protest. Dus gewoon met het zielen, het spul omheen houden. En dan zeggen we hier dat Drachten ik een hele mooie slag maakt. Die scoot je weer een mooi handje omheen. Ja, en die had toch behoorlijk oponthoud gehad. Die is in dit rak 3 plakken omheen gescoot. Jereveen in een plakje. Even de stand want nota. Akkerum op de eerste plak. 2 Jennewoud. 3 Snits. 4 Grauw. 5 Jereveen. 6 Drachten. 7 Ljouwert. 8 Lemmer. 9 Woud zijn. En dan moet Huizum en het hele mandje nog komen. De hele mannen, moet ik zeggen. Wij zijn van de week gewoon naar Jas Lutsen. Zij zeggen, wij hebben een groot schip. Wij zijn geen heel mandje, wij zijn een hele mannen. Maar het sloept er soms zijn. Klaas Westerdiek. Nou wat achterin. Maar kan tevreden wezen. Hoe is zijn debuut. Hier zeggen ik mooi even het zwet aan de hege kant. Dat ze dat helemaal erin hingen litten. Om het schip wat stabieler te krijgen. En zij ben als enigste ik die maar een reef in de Fokzielen en in Grutzeil. Ja. Dat hebben wij nog net constateerd. Nee, nou ja, goed zo.
Dat wil wel betekenen dat je in hele grote situaties wat minder tuig erop staat hebt, maar dat je bij die hele zware vlagen meer controle hebt. Dat is weer, maar voor een hele wedstrijd binnen de vlagen natuurlijk maar een paar minuten. En de orenwien is volle lange rustig. Het is gewoon op en aan en hier zullen we de trieste aftocht van de Zuidwesthoek. Maar gelukkig Oerijn, al lieken ze het wimpeltje verlent weer. Ja, bij de SKS is het de skippers zelf vrij, hè, wanneer ze wol of net een reef stekken willen. Ja, dat is bij alle klassen is dat zo. De IFK's ik bedoel, de reven moet je zelf bepalen. En hier has toch wel wat een regel, en we hebben het al vaker genoemd, de geel-reed gestreepte vlag. En dat is een advies aan de skippers om zwemvesten te dragen. En dat is in alle andere wedstrijden is dat gewoon een verplichting. Ja, en ik vind het in feite zo het gewoon als die vlaggen erop hingen, de skippers zelf net meer beslissen mooie, maar een zwemvest on, want we zorgen toch ik weer hoe belangrijk het is dat de veiligheid boven ons staat. We zeggen bij Drachten al een ongemakje. Nou, als je een klap van een kiek krijgt of wat ook maar en je rijdt je op boord en je hebt geen zwemvest on, en dat kan ik bij windkracht 3 al gebeuren. Ja, dan is de veiligheid toch het belangrijkste. Wat zijn, zie het in het laatste rak er nog prachtig bij, maar die is fjouwer plakken achteruit zakken. En dat is vol sneu voor deze man. Ja, en hoe is het met de bemanning van de Zuidwesthoeken? Dus collega Geertje de Vries is onderwijs bij het radioboordje naar de pechvolle bemanning van Auke de Groot. Ja, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Auke, hoe gaat het? Maar jezelf? Ja, maar met mezelf is goed. Teleurgesteld. Teleurgesteld? Ja. Ja, hoe cool het? Kerst het beschreeuwen? Ja, een hele dikke windpoester erin. De weer net te vieren. Dat weer gewoon ja, jammer. Ja, wij zeggen het gebeuren en dan is natuurlijk altijd de eerste reactie, hoe is het met de meisken? Ja, nou ja, dat gaat eigenlijk knap voor. Maar ja, ik heb één scoorteman die is mijn rubberboord ophalen. Die is wel aardig handje naar beneden vallen op een gig. Dus dat moet we direct even weer hoe het hem gaat. Maar... Ja, dat zeggen we. Ja, Dat die is zou, naar de Walter gebracht. Ja. Ja. En het skip? Hebben we een soort averij? Nou ja, ze vieren hebben nou schenk en dat moeten we straks de schudden heen boven water helden. Maar we zien dat die eruit uitjouwen. En de trommelstok is van de top van de mast houden. Maar dat is haast altijd zo. Ja. Ja, en we werken aan de winkel. Ja. Nou zitten wij natuurlijk, u zeker al tevreden was door DOS met het protest, dat is het eerst. Dat hier het vlagje weer eruit voordat wij omgaan. Oh, dat weer er al uit? Ja. Dus dat zit er sowieso net in. Nee. Nou, dan maar sterkte, succes met het werk. Ja, dankjewel. Oké. Ja, dat weer Auke de Groot. Dan hebben wij ook antwoord op uw vraag hoe het protest. Dat hier de Zuidwesthoeken er al uithellen. En ja, dus zat het de situatie er nou voor leidt. Stilt Grauw op kampioenskoers. Ik zal je even vertellen hoe het staan in de wedstrijd is. Eerste leidt nog Akkerum. Tweede Jennewaard, derde Snits. En fjouwer, derde leidt de kampioenskandidaat Grauw. Dan vlak daarachter, hele mooi naar voren te scout, het Jereveen, de nummer 2 in het klassement. Dan op een zesde plakje, ik heel knap naar voren te zielt. Drachten, Zoon is Ljouwert, 8 wat zijn, 9 Lemmer, 10 Huzem en 11e is de hele mannen. Ja, en dan schijnt er niet een heel oorlicht op deze kampioenswedstrijd. Want
De protestvlaggen is dus uit het wand van de Zuidwesthoeken. En dat betekent inderdaad dat Grauw in een weer kampioenskandidaat nummer 1 is. Hij mij 3 plakken achter het Heerenveen finishen. En leidt er op dit stuit zelfs een plak voor. En wat is er dan nog mogelijk hier op de Snitsermar? Want de opluchting zal groot wezen bij dit scootje. Oh, oh, oh. Hier ook de grote tros zetten. Hier ze dan komen gaan. Ja, dat is dat wie een redelijk duidelijke zaak. Dus we kennen toch steeds dat Grauw hier toch wel een beetje mazzel had. Maar ja, dat had iedereen in een kampioenschap. Maar het wel eens een keer of pech. Auke zal dan toch net een te groot stempel op deze finale druk aan hebben. Want ja, van de week had er het gewoon terugzettende protesten. Maar laten we het dat nou waar achter ons zitten en gewoon nooit wedstrijd zijn. Want de stand zoals ze nou zielen, dat is de werkelijke stand. En daar hing het ze niks meer boven de hollen. En het kan ik mooi wezen dat op het schot duidelijk is waar de winnaar is. En dat we er net nog een uur na de wedstrijd op wachten moeten. Heerenveen. Om de boei. Die zal nog wat wollen. En die zullen nog wat matten. Ja, zat er nou leidt, eindigen ze echt op een heel knap plak. Gewoon op het tweede. Want de Snekerpan die leidt je wel 2 skippen voor. Maar dat is net genoeg om Heerenveen in te halen. Dus eigenlijk, het podium zielt hier achter maar aan. Op positie 3, 4 en 5 in de wedstrijd. De 7 wolden al midden op een mar. En nou zit er net meer als een fjouwer. Ja. Het is mooi. Goed zielbaar waar. Alleen er zitten hele dikke poesters nog steeds in. Sure, maar dat is nooit veendiek. Maar die hoeft net te vieren. Die kan gewoon de snelheid oppakken. En de dragsters hier zullen ik nog wat zien laten wollen. Pijlen. Het zwart zit er net heel diep in, dus het betekent dat het hier toch wat ondieper wezen moet. Onder de boeien staan ze 4 mogelijk. Ja, voor Drachten is het eigenlijk de beste wedstrijd. Lieke heeg, 6e plak als in de eerste wedstrijd op Grauw. En daarna eigenlijk heel tijd in de dubbele cijfers. Daarom 1 laatste in het klassement. Maar Joet voor hun doen dus een prima wedstrijd. Ulbeswaga op positie Son. Dat plak eindigde de Juster Ek in de Lemsterbij. En die lijkt het echt beter uit de verve te komen als de wien wat feller is. Boven de 3 fjouwer, dan komt Ljouwert naar voren. En we zorgen dat Grauw elke keer als het veen hoe start gaat, Grauw ik hoe start gaat, dat zal gewoon spiegelje worden de hele wedstrijd lang. Want de Grauwsters willen de vingersters er net voor hebben. Want dan kunnen ze nou een hele beroerde situatie zielen. En wat wordt er op de kotter besprutsen?
posities lijkt je nou wat stabieler te blijven. Net een soort verhoring meer in die kopgroep. En dan is het blijkbaar toch dreig om nog een inhaalslag te maken. Ja, dat weer misschien toch wel het mooie van de oranje wedstrijden. Dan hebben we haast in elke rak nog wel weer verrassende positiewisselingen. Ja, zit die verrassing er nog in, Joert? Het liep het mij wel heel moeilijk, maar ja, we hebben zien wat er al in gebeuren kan. Maar nou het veld wat verder uit elkaar lijkt, kan Grauw heel goed controleren op het vinger. Ze zullen ze net een slagmaatje laten, helemaal naar de andere kant wil zij naar de andere kant te gaan en dan verrast worden door een windskifting. Ze zullen in boven de Jereveensters lezen we blijven. Maar wil ik dat steeds? Je Grauw toch oestag. Die kiest er al voor om stuurboord uit te gaan. Is de wind er dan safvolle gunstiger dat ze dat onderdoren? Maar het is een liedslagje. En waarschijnlijk kennen ze dan in één keer hoe bakboord die boei on. Ze lieten ze net te vier los. Ja, Douwe Visser van Grauw zal nou helemaal geen risico's meer nemen willen. En leid ik op kampioenskoers. Snits een plakje ervoor. Het Jereveen een plakje erachter. Voor hem is het een gouden ontwikkeling ontnota. Ja, en dan heb ik nog het cadeautje van Auke de Grote roehennen. Geen protest. Dan zocht het kampioenschap er in één weer heel oors uit. Grauw komt aardig dicht in de buurt bij de Snekerpan. Akkerum Pietermeter. Al heel soort voor inzield. Maar toch de protesten net meer maaidwand voor het kampioenschap. Jennewoord liet op het eind ik nog een mooie wedstrijd zien. En daarachter zullen we het vinger al draaien. Je kent het toch zien nou ik onder koers van het Veen en Jennewoord. Dat de verschillen in hichten toch wel soms heel groot wezen kennen. Ja, het Akkerum dit zou uitzielen ken. En de Lemsters blijven Safir achterin. Dan wissel je die van positie in het klassement. Maar dan hebben we het over positie 4 en 5 in het eindklassement. De eerste treien plakken. Wat er niet onverhoord binnen nou ek duidelijk. Dan zou Grauw de winnaar worden. Jereveen het tweede plak behouden. En de Snekerpan ontroond worden. De regerend kampioen. Zou dan nou genoegen nemen met mij het brons. En daar draaien de Grauwsters alweer boppende vensters. Ze lieten ze net los. Alhoewel het vinger je denk ik geen last van de wien had van Grauw. Daar is een beetje te led draait.
En zitten ze ik wat te vieren al. Pieter Meter alweer om de tweede boppers te tonnen. En die maakt het nou een gotje, hè, Marjane Woord. Die ziet dat ze krijgt nog deun op. Ja, en ik Janne Woord sjuggen we mooi een reef in het zeilzielen. En dat kent dus blijkbaar toch gewoon. En daarvoor in zielen. En binnen nog meer. Ja, ik Akram had er een reefje in. Wie in het nog net en die zal hier opmerken. Grauw blijft boppen het Jereveen zitten. En zolang er deze situatie zich voordoet, is er voor de Grauwsters neer aan de hand. Zullen we nou even op alle skippen letten wat hun turen, hoe die erbij staan. Liek het dat Snekerpan. Geen reef had. Hier even die zielt vervolg. Want dat betjut ik nog wat in de wedstrijd. Hier. Als de wind er dan wat uitzakkert. Ja, dan kun je het mes er nog in zetten. Maar dan kun je net weer waarom. En dat mes is dan in de reeftouw. Dat je hem weer vervolg zielen weer. Hoe dicht komt het veen bij Grauw? Ja, dat vind je nog wat wol. Dan moet ze naar het eerste plak te zielen. Dan moet ze hopen dat Grauw vierde blijft. Want dan had ze pas genoeg voorsprong. Er moet 3 skippen tussen zitten. En dat, daarvoor is meer nodig als een wonder, hè? Maar Drachten komt er ik al weer bij, hè? En Ljouwert komt ik dicht op schoon. Ziet ze Brouwer, ja. Drachten draait hem er tussen. Ik denk dat Akrum wel, dat Ljouwert is er wel achter Delmatten. Die kan er net nog in draaien, maar Drachten draait hem ertussen. En Sa verliest Jereveen toch weer een plakje. Ze hadden gong er nog wel in. Ze kenden nog wel herinneren. En kan Drachten de boei, Heli. Ik denk dat die onder de tonnen drukt wordt. Nou, dat mooi reglementair net. Maar maatje Nou. maar een beetje romte. Ze matten er maar een opsteker omheen. Hè. En dat liep er te slag in. Ja, ja. Ja, kunnen we wij net zien dat ze de tonnen rijdt, hè? Nee, maar Het krijgen wordt. En het veen had de gong. Dus die kunnen nou voort weer oerheen rennen. Maar Maar dan ja, hadden ze die tonnen toch wat oorzield. ja, of ik een mindere slag maken. Want ja, nou maar je weer in gevecht met de dragsters wieltje gewoon. Maar de grauwsters in gevecht willen. En dan wordt het natuurlijk wel moeilijk. Opstuit, Grauw in een riante positie. Maar ik het Jereveen een riante positie, maar dan voor het tweede plak. Jereveen steekt omheen. Zie ik het, de vrije win. En wat is de reactie dan van Grauw? Ja, dit doekje kennen we, hè? Dat jet bij Huzum. Jij er in het kampioenschap opran. En de Huzemers, die kennen die fantastische race van Juster. Dat mooie tredde plak op een lemmer. Net echt een passend vervolgje aan. We zijn voorlopig op het 9e plak. Maar in het geheel toch waarom kennen op een prachtige SKS.
altijd zowat het 14e plak bezetten. En nou mooi in de midden wordt mooi zielen. Ja, weer een mooi lang roemrak. Hoe lang lid de commissie van Snits de wedstrijd nog terugzielen? Er zal vast nog één groot kruisrak komen. Maar misschien ook nog wel twee, hè? De wien lijkt het wat stabieler. Wat minder vlagerig. Dus het zou samenwijzen kennen dat we de volle 2 uren nog terugzielen. Het veen wat meer een stuurboord zielt. En zal hoogstwaarschijnlijk voorrang krijgen met van Drachten bij de boei. Of Drachten moet al voor het vinger zitten. Maar dat liep het net zo. Nee, Wat wel zo lijkt is dat de snelheid van het VN hoger is dan die van Drachten. Dus als ze nog een paar 100 meter zielen matten, zou dat het verschil maatje kennen. maar het vinger had ik voorrang bij de boeier. Zij zitten er straks tussen. Nog geen vlaggen op de startkotter. Maar de finish zal ouder er straks inluidt. Bij boeitrijenwerzen, bij het starteiland. Dat is voor het publiek het mooist. Het zal bij de hege boeiwerzen. Akkerum onderhelpt alweer de onderste tonnen. Op Boy, nou weer een duilwinning. Want het gaat maar jenne wat lijkt het steeds groter te worden. Ja, op de eerste 2 ton rondingen nee had Akkerum eens het hele stuk op koplijn. En dat jou dan toch wel om dat ze in potentie wel een kampioenskandidaat binnen. Ja, daarvoor moet je 14 dagen erbij wijzen, hè? En vooral ik met kapkezielen. Want is dat misschien wel de kracht van Douwe Visser van Grauw? Die stabiliteit, die continuïteit? Dat, hij is een continu tactisch een hele goede zieler. Want we hebben het al eerder geconstateerd dat hij dit hier net zulke geweldige starten hier. Dan toch tactisch en op snelheid vaak helemaal terug het hele veld heen komen vanuit een mindere positie. Dat is toch wel hetgene wat Douwe Visser van Grauw dit hier dienen had. En waarschijnlijk hem het kampioenschap opsmiet. Maar er zijn al een heel soort bijzondere dingen gebeurd deze week. Dus letten wij net voor u erin op waar de kampioen wordt. Snits achter Jenne wordt onderhelpt nou ik de boei op naar het kruisrak in. En dan is het ook mooi om te zien de hulpchancen die we net terug het water varen. Die binnen de hele week erbij. EHBO. Hoeven gelukkig vaak neer te dwan.
Maar als er wat is, dan binnen ze er. Drie keer jeder. Stier er op het heegste treedje. Douwe Visser van Grauw. En hij likt het hier onderwijs naar zijn vierde kampioenschap in de SKS. Maar wat gaan ze het u spannend maken? Wat een wisselingen en vraagtekens werden ze correct. Maar daar liep het voor eerst nou niks meer aan halen. Binnen de man van Utveen alweer boord om boord met de dragsters. Ja, Utveen zet de draaiel in en had in het vaderwinserak toch weer Jeroen Pietersma voorbij stutsen. Ja, dan gaan ze toch een stuk meer gong in die roemerakken dan de dragsters. En dan ben we waarom bij Nies krijgt. 1 Akkerum, 2 Jennewaard, 3 Snits, 4 Grauw en 5 het Jereveen. Ja, dan krijgt dat jongensboek van Sietse Brouwer van Cels een heel mooi vervolg hier. Want waar je ooit denken kan dat je als debutant voortendaags het tweede plak veroveren kennen in het grote SKS kampioenschap. Ik denk net dat er een soort mensen binnen die dat goed voor zijn hier. Ja, dan zeiden ze altijd in hem, ja, dan moest er nog wat groeien en alles en nog wat. Nou, dat groeien, dat kan nog maar hier een plakje. En dat is de nummer 1. Wat een sprong, wat een progressie. Maar ontspannen zullen, dat schijnt toch ook een heel soort op de levering. En Jere in deze slag ken je wel doldwaas een oorval doen om gelijk bij de boei oestag te gaan. Maar hier zit net zo volle in en we zorgen dan ik dat ze al je keurig achter elkaar omvaren. Want dan heb je nog het risico dat je zelf jeder oestag gaat. Dat vind je een git wel jeder oestag. Maar dat is ik weer in Hellebust. Terugdrachten. Ja, ze hebben ik niks te verliezen. Ze kennen hun tweede plak is wel heel vast in handen. Dus het is toch mooi om te zien dat ze toch beziekje. Ik al zal het heel dreig wezen. En dan kunnen we echt constateren dat het tal wisselingen minimaal is op dit stuit. De laatste tonnenrondingen wint alleen nog even dracht naar Jereveen dit een keer van Stworken verwisselen. Maar de rest van de vloot blijft op het plak lezen wat ze lezen. En elke minuut komt de titel dichterbij voor Grauw. Maar Sietse Brouwer maar toch wel een beetje oppassen. Ik voor de snitsers, hè, voor een plakje. Daar moet ik net al te volle tussen zitten. 27,8 om 32,7. Dat is 4,9 punten.
Dus Dus er maar Als jouw plakken tussen zitten. jouw plakken dus. Als hij een te gewaagde slag doet. Dan en Ljouwert en Drachten komen er weer tussen. Dan wordt het voor hem. Ik weer krap aan. Maar volgens mij kon de Snitsers hem alleen nog maar inhalen als ze zelf won. En zij boven de zij zijn. Dus dat stredde plak liep het wel wis. Voor Snits. Het vingen onderin de mar. En de boppen heel aan de boppen akkeren. Wat alweer Troddewien gaat. Als het dan net gebeurd is bij de Winier. Hij helpt je weer even aardig gewoon. Er komt weer een dikke vlaag hoe de maar zet. Het is gewoon zo nou dan behoorlijk rustig. Maar uit en trog zitten er nog heel vernietige vlagen in. Ja, dan kun je eens even onder het scootje Del gluren. In het geval van Janne Woord. De gangboorden spelen weer even leeg. Want er wordt wat wetter opschept in die vlagen. Sinds je er al bij kwam, hè? Oeh. Daar moet ik Akram even alles loslaten. Ja, en dit binnen PR-situaties werd de scootjes die het net er even binnen het even moeilijk gaan. Dat is ook de gok. Maar dat is ook de consequentie. Als je niks doet, dan ga je het nou zwier. En dan bent het misschien maar een paar momenten. Maar ja, zo'n moment kan ik betjutten dat je omginnen. Ja, want Grauw draait weer precies in zijn hele hudde vlaag. En dat zeggen van ze krijgt ik al, moesten ze even alles loslaten. Maar nou, en mat ze dan ik nog wat achter het snitsdel. Want dan want je toch behoorlijk de scoort. Via dit ben situaties zou je hier een flapper wien uit de tuig van snits krijgen. En wordt, nou, het lijkt toch dat de snitsers toch nog behoorlijk via de roos zitten. Maar dan accelereert de wien. En dan moet je verschrikkelijk oppassen. Dan lig je even stil onder de tuig. En daarna krijg je een twakkese hut in je eigen tuig. En dat binnen linker situaties. Maar gelukkig gaat voor eerst alles hier nog keurig. Pieter Meter, roem op kop. Ken de vlagen ha, nota. Je hebt een woord lijkt de boei ietsje oer ziel te hebben. Ze hebben de scoort nog wat rommer. En daarachter matten de vingers wezen. En waar komt Grauw dan bij? Die moet hier nog zitten. Daar ben Douwe Visser en Simon. Want dat zou nog de enigste mogelijkheid wezen dat het vingen voor Grauw komt. En hem dan helemaal uit de baan zielt. Maar het god is nog behoorlijk. En ik het vingen een dikke vlager in.
komen toch wel wat dichter bij elkaar. Al kruist Grauw er nog wel voordeel. Het lijkt toch dat het Veen dichter bij de Grauwsters komt. Veen op bakboord. Ja, En had Grauw dan genoeg gong om daar nog voordeel te kennen. Het liep het er al op. ja. Het verschil is net zo groot meer. Nee, dit is leuk voor de wedstrijd. Er matten meer plakken tussen. En het Veen gaat gelijk hoe stag hier. Ja, of krijgen ze hem even helemaal in. Ze krijgen hem even in. Ze drukken wat te volle erin. En Grauw doet dat ik keurig hier. Die zwargen er even voor dat het Veen wat uitschieten win krijgen. En daar wordt Veen het in zitten, dus die liet hem even een beetje opsturen. Maar Grauw houdt het doorticht. Maar het Veen is een hele manier doen. De nummers 1 en 2 in het klassement. Vlak bij elkaar op waai naar de bopperste ton. En dit smaakt het Grauw het best. Want zij mij twee plakken lezen litten ten opzichte van het Veen en ze lezen er in voor. Wils Akkerem al een tijdje om de bopperste ton is. Draait nou ik Jennewoord om boei nummer 1. Tijdsverschil is aardig oproeier. We zullen hem even exact klokken. 1 minuut 2. Deze de Akkeremers voor op Jennewoord. En dat wie 2 routen nog 18 seconden. De Snekerpan ken ik net vooruit zielen. Want komen deze scootjes dan ik nog dichter bij Snits. Hoe stuurboord. Er shirt alles in je voorop, maar dat zit meer naar de boei wijzen dan naar de orenscootjes. Nee, het is wel duidelijk dat de Snekerpan zijn titel hier inleveren moet. De winnaar van Vlienen hier zielt hier in tweede positie op de Snitsermar. En zal na elke dag ook in het eindklassement die tweede positie innemen. En de andere 2 podiumkandidaten zullen daar vlak achter. Grauw en het Jereveen wilst. Het Jereveen weer een knappe vlaag nog even krijgt vlak voor die tonnen. En waar had Snits het dan? Lisselitten dit hier. Kwam er vliegen hier. De memorabele race op de Veenhoop van 4 naar 1. En pakte er een heel mooi got. Dit hier slagen dat net. Hij begon in Grauw al op een zandenplakje. Koer net niet voor de zielen. Jennewoord, ja natuurlijk ik hem in de start noemen. Maar ik net niet voor op een jogende plak. Langwaar hier er een 8e. Voor de rest zitten de hele tijd bij de top 5. Maar daar binnen de punten op doen. Ja, wil ze toch echt een paar overwinningen in de boesten stekken koer. Dus we kunnen eigenlijk stellen dat het voor Snits wat wisselvallig weer. 1 op Terhenne, 1 op Ellehuizen, 1 op Woudsijn. Ja, 3 overwinningen, dat is prima. Maar het weer dit seizoen net constant genoeg voor de oude visser van Snits. Sjog eens even om wat voor baren deze Ljouwertersmaatje hier op een Snitse mar. Het waait op weer flink hier. De
het wetter wordt van de goal van oh, het shirt toch een pittige 5. Wel jou het Joert ik, laten we hem eens even nemen. De laatste 2 dagen toch beter op dreef. En dat is een mooie afsluiting voor hun kampioenschap. Dit hier wat minder starten. Ljouwert het weer een plakje omheen, erachter voorbij Sielt. Sielt nou naar een 6e plak daar. En we kunnen toch constateren dat 2 dagen geleden het Lemsterskoetje er nog prachtig bij ziet. Het deze laatste 2 slotdagen is heel dol zitten lid. En dat is toch ik heel spietig. Ja, de beide mensen uitslagen. 9e op de Lemmer. Ja, Joert lezen ze ook op een 8e positie. Merkwaardig. Want zijn weer heel stabiel in die eerste weken. Weer 2e plakken erbij. En staren gewoon is dat toch wat voor het zakken. En dan zeggen we toch het vinger even weer in omvolging hier op Grauw. Wils Grauw zich net gek maatje lid liet het. De loert erin houdt. Maar Jereveen kiest hier een hegere slag in het Vaderwiense rak. En beziek het boord om boord te komen met de Grauwsters. Want bij de volgende boei mat het binnenste skip. En dat is de positie waar Grauwe nog het meest zit. Vooraan krijgen van het boetenlezend skip. Maar dan moet je wel boord om boord wezen. Dan moet wel in je deel van je skip verbinding hebben met het orendeel van het skip. En dan net erbovenop maar een virtuele lijn. Wat zijn? Stabiel in de achteraan Joert. Dat wordt allemaal nog aan het zingende plakje heen, de laatste route. Reefke in de fok. Dat kan alleen nog maar de hele mannen wezen. Want nevens mij zeggen we dat dat het enigste groetje wie mooi een reef in de fok. En dat is ik weer. Ja, kiezen dus duidelijk voor de veiligheid. Ik maar een jonge ploeg. Maar je zorgt dat dat dan ook vaak als consequentie had dat je snelheid verliezen. En dus plakken. En dan krijgen we signaal dat de SKS-commissie van Snits dwaande is om er een finish in te lezen. En kunnen we dus uw opmeidje voor de apotheose van deze SKS. Ja, de finishvlag. Die hangt er. En dat betekent dat we straks om die onderste tonnen boven een klapkameitje. En dat de finish voor het publiek op het starteiland te lezen komt. Ja, en dat er net verhoort, dan is het duidelijk wat hier de spekkeeper is, Joert. Ja, dan moet er alweer heel wat raars gebeuren. En dat hopen we natuurlijk net. Het moet zielende wooi vertjennen worden. Dan lijkt het je toch de beslissing voor het SKS-kampioenschap 2020 definitief te wezen.
En het wie een roerig kampioenschap. En dan ben ik benijd dat de bemanning en de skipper van het Dwarpgrauw op de hichte is dat het protest in Lutsen is. Want ze wisten wel degelijk dat er een protestje in wie. En weten ze dat het in Lutsen is. En dat hebben we correct als mooi de finishjuster of jij-juster van Pieter Meterschen. Dat wie een inhouden juichje omdat ze nog wisten dat er wat boven hun hol hong. Wij kennen straks zien bij de grauwsters dat ze er al van uitzoeken binnen dat ze kampioen binnen. Of dat het ik nog wat een ingehouden gejuich is. Maar we moeten nog een hele slag omheen naar het starteiland daar. Rom om die boei heen. De cirkel om de boei, de virtuele cirkel om de boei is normaal 2 skipslengten. Nou, daar zitten ze een heel eind aan. Theoretisch kan het vind je gewoon in het gat doeken. Maar daar is 4 voor, zitten ze de 4 achter. En zal ik grauw al op tijd onder wien lezen om het gat dicht te houden. Ja, en dan komen we heel dicht bij die climax. En dan hebben we nog grauw Hardouwe Visser. 2014 weer er al als kampioen. 2009 zijn eerste keer weer van 2005. Dat is alweer een Skofse lijn. Maar dit kan dus zijn 4e SKS-titel worden. Daarmee had er dan iemand meer als Pieter Brouwer van het Jereveen. Die won hem 3 keer. Maar zijn neef Douwe Visser van Snits, die had al 9 kruisjes achter zijn namen. Die verliest hier zijn titel van Vlienier. Maar is wel de grootste winnaar van de Oranje Jeren. En dan is het broer Albert die nou op een 4e plak in het kampioenschap aankoerst. Wils Akkerem er nog even goed in krijgt. En Akkerem ik nou een 5e plakje in de eindstand zielt. Nou, ik denk dat Akkerem de lemmer inhelpt. Dat verschil is maar 4,8. Akkerem kan 0,9 bijschreeuwen. En de lemmer die moet 8 punten bijschreeuwen. Dat is ik mooi oude trek. Ja. Op mijn papier gewoon. Nou Frederik, ik krijg het van de computer terug. Dus we zullen zien waar het beste rekening kan. Computers worden geprogrammeerd, hè? Het statenjacht. Mooi, de commissaris van de koningin. Arno Brok, zijn eerste huldiging bij het Scootjesielen. Dat had er nog net jeder die en hij wie meer een hiestemanshouder. Nou, dat denk ik mooi san. Enerverende zielerij, zilder. Ik voor het Scootjesielen wil leefhaverij krijgen ha. Ja, Jodendij is het zelfs al de commissaris van de koning. Het is correct als mijn bol zit en achter. Je rijdt je er net van af. Wils de Snitservlag in top hing het van de Kotter. Oh, hij stiert zelfs op de starttoer van het starteiland. En we krijgen nog even een aardig wien. We sjuggen het onder een bakje. Dat zelfs wat in de wedstrijd het door de camerabeelden. Dat er hier nog behoorlijk wat winst zit. Maar Akkerem nog mooi. Ja, hier zitten de mooiwerkers van Omroep Friesland. René Diek. De topcameraman, letterlijk. Ja, die krijgt soms op een Belg. Er staat simmer in Friesland op het bakje. Qua temperaturen ben we er nog net aan taart, maar qua spanning en zielerij wie het een prachtig kampioenschap. Ja,
Dan zal Pieter Meter toch echt een licht beetje het dubbel gevoel hebben. Want hij gaat hier op naar zijn derde officiële winst. En die vierde winst van Lemmer Ian hier direct in hand, maar daar werd er druk protesteerd. En hij had dus zien dat hij een heel snel skip had en heel mooi voor inzielen kan. Maar hij had het dit seizoen op een paar cruciale punten liggen. En dat kost hem net alleen de titel, dat kost hem ook het podium. De grote man van het voorseizoen. Daar alles woon haast. Koert dus in de SKS kampioensstrijd net wie een meidje. Wil Snitsem je nog even heel mooi heeg krijgen. Die kun je toch een heel eind omheen steken. En ik, Akram, stuurt hem nou wat omheen. Grauw achter de snekerpan. Deze stand noemen ze 1, 2, 3 en 4. Hebben we haast van kop als jongen. En hoe vier is het dan nog? Het publiek zit al ongeduldig te wachten. Ze willen vanzelfs heel graag haar favoriet aanst te juichen als ze voor het starteiland Del Ciele. Dat zal de ploeg van Grauw worden. Dat kan nou haast net meer mis. Maar deze bemanning verzint het vanzelfs echt haar omdenken. Pieter Meter, mij Akram. Ja, hij joeg dit kampioenschap echt kleur vanzelfs. Met wonderlijke situaties, met nog protest, een heger beroepssituatie. Spanning ohne eind daar. Hij krijgt hem er je nog dik in, hier. Hij maakt hem wel overeind horen. Ja. Het houdt net op dat het leest. Deze mannen zich straks wel blij weer zo'n bierke kennen. Ja. Wat middel gaan op een spieren. Want dit is weer werk. En dan liep het er nou weer zo rustig als ik weet net wat. Het is op en del met de wien. En intussen is het fjouwer roeren. Is de wedstrijd mooi volzield. Het liep het wel dat Ljouwert weer tussen het Veen en Grauwkaam is. Die zeggen we al heel het zielen ik in het Vaderwienserak. En het Veen gaat de hele tijd bezocht om oren slagen te maken. Maar dat had hem niks opleverd. En moeten ze nou op naar de startkotter en in één keer door de finish. Ja, dan leidt Ljouwert hier poppen het Veen. Zal wat voor de stand trouwens net een soort consequenties hebben. Heerenveen kent wat dat onbelangrijk. De eerste kan ze net meer worden. Maar de tweede plak dat kan ze eigenlijk net meer verspillen. Hier komt Akram aan. Die is nou toch dicht bij de finishlijn. Pieter Meter, we zullen het even zien. Hoe blijft de man met in de jager? De voest in de loft. Hij gaat door de lijn. Hij laat zien dat er het kan. De tweede reguliere overwinning voor Pieter Meter van Akram. Hij pakt nog een plak in het klassement, komt op het vierde plak en wint de wedstrijd op de Snitsermar. Knappe prestatie. Absoluut. Ieder jaar wordt er rekening met hem houden en ieder jaar zit er weer een dingetje bij.
Jennewoord en Snits die moeten er nog om strijden. En had Jennewoord dan nog genoeg uur om voor de Snekerpan te blijven. Die ben echt nog even aardig in duel. En ik ben nijd hoeveel plakjes er tussen het Snits en het Veer zitten maaien. Want als Ljouwert... Nee, Jennewoord gaat nog voor de Snekerpandel. Die krijgen we mooi, maar we zien het onder Fok. Hij houdt op de vlaag. En dan voor Jennewoord, ik is een mooi tweede plak. En is dit dan wat een pleister op de wonden voor Gerard Pietersma? Ja, officieel hun beste resultaat in deze SKS. Sneu voor hun zijn weer natuurlijk de winnaar op de Veenhoop. Die wedstrijd waardskrost. Maar nu een tweede plak, een netjes afsluiting van de SKS. En de Snekerpan. Die had nog een opzietter nodig. En finisht dan als derde. Douwe Visser van Snits finisht hier als derde en pakt ook het derde plak in het eindklassement. En dan moet nou hier de kampioen van 2000 Zandje aankomen. Douwe Visser, het dwarpgrauw van zelfs Uitgrauw. Het karakteristieke gele kopje, voor u is dat wel makkelijk. Van 4 orten herkennen. En wij willen graag even zien hoe je juicht wordt. Bist zij bewust van het protest? In ieder geval. Ze krijgen het waarschijnlijk wel mij van de andere kant. Want de fans staan al te klappen en te juichen en te toeteren. Ja, de grijns al op het gezicht. Ik denk dat zij zich bewust binnen van hoe de situatie erheen loopt. De laatste meters voor het scootje van Grauw. In het SKS-kampioenschap 2000 Zandje. Douwe Visser. Nog even een keer opsturen. En daar is het verlossende schot voor het scootje van Grauw. Kampioen 2000 Zandje, Douwe Visser van Grauw. Hij pakt zijn 4e titel. Hij is de beste dit seizoen. En wint met minieme voorsprong op het scootje van Jereveen. En het lijkt het nou wel dat ze pas jaren dat het protest in Lutsen is. Dat ben ik wel even benijd om dat letter te jaren. Want nou begonnen ze pas te springen, nou ze jaren dat het protest in Lutsen weer. Even voorzichtig. En wij willen graag natuurlijk een eerste reactie hebben van de nieuwe kampioen. Wedstrijd, nou, die had een prachtige wedstrijd uitzocht. Aleida, de vrouw van Douwe Visser, die weer dus mooi joet. En die omhelst ik allemaal. Ja. Maar er moet nogal even wat gebeuren. En de kop moet er nogal even bij. Het spulje Del. Oh, ho, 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 ho. Dat gaat haast mis hier. Want de geek komt in één keer roer en die neemt een man mooi. Maar het gaat gelukkig krijg goed. Ja, zij maakt je dus gewoon echt even live mooi. Hoe het erom gaat dat het zo'n enorme win is. En ja. Ja, even een lichte chaos natuurlijk on boord van het kampioenschap. En dan zeggen wij dat ze bij Jereveen echt blij binnen, hè. Daar wordt echt al tikken op de boarding. En oh, oh,
Oh, wat een debuut in de SKS. Sietse Brouwer en zijn bemanning zielt voortendaliks naar een heel knap tweede plak daar in dit SKS-kampioenschap. Achter Douwe de Vries. Bij Grauw, ja, er moet nog even een touwtje en dan is alles goed. Gosje, Mickey Douwe, wat een midje. Jongens, wij meteen, ons varen we de finish weer terug. Ja, zet dat touw nou even vast en jou eens even een gankje, doe nou even wat. Nou, dit is even een beetje waardeloos, want dan is het hier niet meer wat doet. Nee, ze zijn al eerst vreselijk gebleed, maar er moet nogal wat gebeuren. Touwvers moet je, jongens. Ja, het gebeurt. Dan varen we nog weer terug de finish in, dus kleren we. Ja, nee, nou is het goed. Rustig maar, rustig maar. Nee, maar het wordt alleen goed, dus zetten die man niet paard. Wat een midje. Ja, sinds dat wel. Deze beetje hebben we alles mooi maken. Stress, spanning, geweldig soort wien. Ik geloof dat Pieter haast elke keer zit. Als de size voorspelt, dan komt het net. En als de size er komt, de size, nou volgens mij hier we ze nou wel. Dus wij hier te vol opstaan. En ja, we konden racen, maar de man moesten wel aardig aan de bak. Ja, wij hier in het geluk natuurlijk dat, of de meesten fijn hier de pech, dat zien staat net goed weer. En ja, u staat die slag aardig. Alleen nog toen kwamen we bij de wal, toen vregen we rond voor de wal ons net, dat joegen net. Toen moesten we safrem erachterlangs. Ja, en toen kwam de Zuidwesthoek. Ja, volgens ons kon het goed genoeg. En voorop wijs ik hier van kom maar. En we binnen 20 meter verlangs en ze toch het vlagje omheen. Dus dat was al even zuur. Want volgens ons kon het echt makkelijk. Maar ja goed, je had er wel mee te krijgen. Dus daarom weer de sfeer krijg ik nog net helemaal goed. Want je weet nooit wat ze doen. Maar, Je wist net dat Zuidwesthoek het protest wel op net terugzetten. Nee, want hij laai om volgens mij. Dus wij konden niet meer zien wat hij doen. En dan kerst ik net goed, maar ja, in ons beleven hier we helemaal niks fout in. Maar hun niet toch naar verschillende oorzaken, maar ja, het komt voor ons makkelijk. Maar ja, en voorop bij hun wezen ik al, kom maar. Ja, wat doe je dan? Dan zie je het erom natuurlijk. Maar, en ik geef wel dat Heerenveen net een goede staat hier. Dus we hier het risico net niet eens hoeven te nemen. Maar maakt het nou helemaal niks meer uit. We hebben het. Ik moet me heen tot me toe dringen, want het was echt een beetje geweldig. Heerlijk. Ja. Maar het wist weer kampioen, Douwe. Ja, het was toen 14 laag, hè, wie het. Dus nou weer, helemaal super, geweldig, heerlijk. We hebben het versield als Wilm. En nou ja, het hem ik was jongen de man van Heerenveen, ik helemaal top, helemaal super. Kwam dus heel mooi uit dat hun net een goede staat hier. En nou ja, Snitset en Akkerum het natuurlijk, ik ben geweldig zield. Dus een zwaar bevochten kampioenschap deze keer. Maar we kunnen nou zeggen, hij is voor u. Dat mag je wel stellen, maar dank aan de Zuidwesthoeken. Ja en nee, het weer net een protest volgens u. Dus Nee, maar ik bedoel ik even Zuidwesthoeken die het Akkerum eruit protesteert. Ja, maar dan hier ze nog net voor u geweest. Nee, dat klopt. Maar dan hier ze wel vol meer mooi die er nog in het kampioenschap. Ja, maar goed, wij moesten toch op Safvolle letten, dus dat hier ik al niks meer uitmaken. Maar Akkerum had ik gewoon hartstikke goed zield natuurlijk. Volgens mij had hij punt zo'n of punt 6. Dus ik kan net zeggen dat maak je weer dit hier. Absoluut net. Ondanks dat het de tolen weer. Ja. Precies. Commissaris leidt ik aan, het stedenjacht leidt aan. En commissaris Arno Brok die zal aanstaan ik op dit scootsie stappen. Ik zie dat het blijft in de vorm van een zwut. Dat er al de vleugeltjes op staan, maar de Berenburg, dat is traditioneel. Dat brengt de commissaris altijd onboord van het kampioenscootsie. En dan mag je alle mali die in zo'n vleugeltje met Berenburg drinken. Ik zeg dat de wethouder van het Eckhout, die is erbij. Ja, het ben hier alle prominenten, want ik de burgemeester van Zuidwest-Friesland, die wie hier op het wetter, die ziet op de fotografenboord. Ik die zal aan ze wil komen. Wil dat Aleida, de vrouw van Douwe Visser, Douwe nog even onkroept. Ik wil even aan die vragen, Aleida, wat heeft een wedstrijd uitzocht om mooi te zien? Jeetje jongen, nou, ik sta te trillen op mijn voeten. Ik heb niks dier, maar het is zo spannend. En Heerenveen kwam steeds dichterbij. Dus ik denk, oh my god. En toen hier ik nog dat protest van de Zuidwesthoek. Nou, wij konden er makkelijk voorlangs in deze beleving. Maar nou ja, en toen die ontlading van... dat Jim zijn van het Zuidwesthoek het protest eruit hier. Nou, toen kon het pas echt blij wezen. Ja, nou, Lokwenske, ik van Aleida. Ja, jongens, het is hier altijd een hele gezellige chaos op zo'n kampioenskoetsje. Dus ik jou hem eventjes waarom we komen aan ze wel waarom bij Douwe Visser en zijn man. Ja, en dan zul je maar hoe spannend het dus blijven kan. Want eigenlijk is het goed jongen, hè. Zij wisten het nog net zeker als ze wel wist van die titel winnen.
Nee, ja, je zou wedstrijd zien met saffelen wie noem ik op. Mensen kent misschien haast net voorstellen, maar je bent echt, het klappert, het roest en alles. En je bent alleen maar met jezelf bezig. Dan, de communicatie zou ik al maaide ik net wezen, maar ze hielden het dus net in de gaten. Ze hielden in de gaten dat ze een mooie wedstrijd zielden. Maar toen echt het verlossende bericht kwam, protest in Lutsen, gongen ze echt uit hun dak. Ja, toch weer een prachtig mooi kampioenschap voor het Grauwste Scootje. Laten wij even de daguitslag voor jullie toch even opnemen. Op het eerste plak is eindige Akrum, Pieter Meter. Tweede, Jennewoord met Gerard Pietersma. Op nummer 3, Douwe Visser van Snits. En dat is ik zien plak in het einstaan. Op het vierde plak, Grauw, Douwe Visser. 5, Ljouwert, Willem Zwaga, zijn beste uitslag ont nota, liek het mij. En op het zesde plak, Sietse Brouwer, Mooierveen, die op tweede eindigt in dit kampioenschap. Op het zevende plak, mooi voor Jeroen Pietersma, nou het ongemakje, Joertodai, het Dragsterscootje. Op 8, Lemmer, Albert Visser, Jorgen Huzem, het zien je wat zijn, over de hele mannen van Klaas Westerdiek. Toch waarom Sjent op een mooi debuut. En we hebben het jongen spietig voor de mannen van Auke de Groot van de Zuidwesthoek. Zij binnen omslaan, maar gelukkig binnen er geen gewonnen. Ja, Wils, de commissaris van de Koning, Arno Brok, de lekkere drankjes uitdeelt aan de winnende bemanning. Kunnen wij nog melden dat in het eindklassement Akkerum toch nog het vierde plak veroveren had. En de Lemmer dus een plakje zakken is naar plak nummer 5. En dan zit het er in één op, hè? Het SKS kampioenschap 2000 Santje. Een roerig kampioenschap. Ja, dit zielerij is hard, maar het zal ik wel weer een warme winter worden voor het bestuur van de SKS en hun leden. Een vogeltje. Een romerke zonder poortje. Dat betekent gewoon in één keer achterover. Ja, en daar zit het publiek op een wal. De kampioen komen in het zicht en krijgen de ere die haar toekomt. De vierde titel voor Douwe Visser van Grauw. Maar wat ik een blijdschap op de Gerben van Manen. En ter jochte, debuteren met een tweede plak. Gaan we dat ooit wel eens eerder mee maken? Ik ken het in het heugen, dan zouden we misschien dat Ulbe Zwaga, die gong in zijn debuut hier ik al heel snel van start. Maar dan moeten we maar eens even naar de mannen van het Night-team, zoals het dan heet. Die weten alles hoe het scootje zielen en die hebben dus deze editie ik verzoenen van een mooie achtergrondinformatie. En wil je dat eens nou zie je op www voor het Night-team. Het staat alles hoe de skiernis, uitslagen en wat er ik maar te vinden is. Hoe alle scootjes, zowel SKS als IFKS. Dit is Vlietnier voor het eerst hier. De huldiging. Gelijk op het starteiland. Voor het publiek. Oors vonden het altijd in de gesloten kring. In de tentplak, jongens. Nou zijn er 2 huldigingen.
Dit is de huldiging voor het publiek en Joen is het voor de bemanningen in de tent. Maar dit is toch prachtig voor het publiek om even heel dicht bij hun heldenwezen te kennen. Ja, nou komen ze lekker tegen bij de wal. Nou kunnen ze aannemen knuffelen worden. De kampioen van dit jaar komen uit Grauw. En deze Nestor van de Vloot, Owen Tjerkstra. Lang lien ik altijd al zelfs koetsjeskipper West. Lokweesketjes in Squanszoon. En een dikke tuut natuurlijk voor zijn dochter. Maar misschien had hij dat, ze krijgt al als eerste dien. En ik denk, als je nou met het scootje voor de wal komen en de meesten er staan, dan komt het besef dat je het werkelijk woen hebt. De adviseur. Ja, ik weet net dat we Safir al binnen. Wel is het scootje nou nog gewoon de wal. Dat we het op dit stuit dienen. En ja, het is zelfs een hele grote chaos. Nou vissen erin naar voren, die willen al zien bemanningsleden. Ik eventjes bij de haan. En ja, de commissaris die is hier in de buurt. Maar die is nog net zo vier dat er al een prijs uitdrukken kan. Ja, Safir ben we nog net. En moeten we nog even op wacht zien. Ja, iedereen mij vanzelf hebben mij genieten van dit speciale moment. Want zo vaak word je geen winnaar, hè? Deze man had het al een paar keer eerder preun, maar het is toch ieder jaar net 1, 2, 3 samen klaar om kampioen te worden. Bemanning en aanhang. En Hilde Boesjes van de SKS. Won natuurlijk ik. De man Lokweenskje. Of zo juist maar even voor de huldiging. Maar wat mooi is dat het weer eens een kampioenschap weer wat op de laatste dag nog beslikken worden mast. Maar nog in elk geval 3 potentiële kandidaten voor die overwinning. Die niks scheelt of Akram hier direct naar bijet, dan hier je natuurlijk een helemaal mooie finale gewoon. En dat je op zo'n moment toch de beste wordt, dan is het een kampioenschap met een gouden randje. Douwe Visser even in peteer, maar de skipper van het staatjacht. Even ontspannen. Want er komt van jou nog genoeg op morgen. Super. Dankjewel, Koppie. Super, hè? En dan kunnen we nou ook even de uitslag, Jan, van de eindstand van wat het SKS Ziel 2020 opsmieten had. Er zit nog één voorbehoud bij, want je weet er net hoe jouw regering meegenomen wordt. Maar ja, die is uitsluiten. Dat is, maar hoe de puntentelling is, dat is nog net duidelijk. Wat we wel vaststellen kennen is dat dit de kop van het klassement is na 14 dagen Scootje Zielen. Op 1 Grauw 28,8. 2 het Jereveen 33,8.
Traaien Snits, Douwe Visser 34,7. En Akkerum die wordt vierde met 42,7. De Lemmer op het 5e plak voor Jennewaard. En Huzum heel netjes op een 7e plak. Johannes Meter met 52 punten. De Zuidwesthoeken die eindigt op het 8e plak. Auke de Groot gang Joert om. Hellet 57 punten. De hele mannen bij zijn debuut van Klaas Westerdijk. 62 punten nummer 9. Wat zijn wordt ziende met Terke Klaas van der Meulen 73 punten. Ljouwert Willem Zwaga 81 punten nummer 11. De 12e plak is voor Drachten Jeroen Pietersma. Langwar staat nog op de kaart. Jaap Zwaga zielde de laatste wedstrijd net mee. Eindigt op 113 punten. Nou, nog net En Fjetjen eerlijk de huldiging. leeg. Er wordt klapt omdat de vlaggen in de mees gaat. De Frieske vlaggen. Het teken dat dit het scootje is van de kampioen van 2000 Santjen. En ja, op het scootje, ja, dat staat helemaal vol. Met bemanningsleden, met vrouwen, met band, met mensen van de commissie Grauw. Het is echt ja, een heel soort mensen. En dan naast het scootje luidt het steertejacht. En op dat steertejacht staat nog even heel rustig de commissaris van de Koning, Arno Brok. Wat voor midje hij Johan, meneer Brok? Ja, heel mooi. Heel bijzonder. En het wie mooi waar. Dus ja, extra dimensie, maar ik zei zonder wedstrijd. Ik denk dat het een hele mooie ziel daar weer. En het is zo mooi om te zien. Die mannen binnen zo weg als een kat. En ja, ontladingen. Hè? Dus een heel mooi gezicht om dit zo te zien. Ja, heel mooi. Heel... Emotionele ontlading, hè? Ja, zo zag het er wel uit. Ja, heel bijzonder om dat zo mooi te krijgen. Nou, maar Johansen een prijs uittrekken. Hoe gaat dat allemaal in zijn werk? Nou, er is ik heb al heel groot draaiboek jongen, maar net als mij, dat regelt hem al eer wel vanzelfs. Dus ik blijf gewoon rustig. Het is al leuk om te genieten van het steertejacht, hoe die molen dat zo van genieten kennen. Dus ja, dat is al een toppunt op hemzelf. En nou, aansluit de prijs, dat je er echt bij. En er weer nog een paar verrassingen, hè, Joert. En in deze competitie ook. Dus het is net als mij weer een, nou, het weer een boeiend hier, om het zo maar te zeggen. Heb je het wat volgen? Ja, absoluut. Ik ben meer als de helft erbij geweest. Maar een soort gasten. Maar ja, het was net alleen nog de laatste dag. Maar ik denk dat ik wel zo'n of 8 dagen erbij geweest heb. En dan maakt het gewoon extra bijzonder. Ja. Het weer een groot stuk Friesland promotie, hè? Ja, dat is het ook. Zorg net omdat we het waan maken voor de promotie, maar het waan voor de sport. En de affiniteit met onze cultuur. Maar ja, de simmer in Friesland is zo bijzonder. Dat is, ja, op geen oorplak is dat zo. Maar het keerts, maar de zielerij, het schoetjeszielen, de hinstersport. Ja, het vierleppen verleden week weer voor mij een geweldig succes. Dus ja, om de simmer in Friesland te wezen, dat is ja, prachtig, prachtig. Mooi zo. Commissaris van de Koning, Arno Brok, hij zal aan de prijs uittrekken. Wil dat het orkest hier begint te spelen? Ja, dan binnen we Mayo in afwachting van die officiële huldiging straks op een wal. Voor dat massale publiek wat toch weer aankomen is op het starteiland. En wat zullen deze man heerlijk hier omzweven. Liet zijn ze Bobber de Groen. Zij binnen de kampioen van 2000 Santjen. Ja, hier nog even één keer het moment dat Douwe Visser oer de finish komt. De handjes gaan een beetje omheen. En nou weten ze het. Het protest is inlutsen. Wij zijn definitief de nummer 1. De toem kan omheen. En oh, wat komt dan die lading los. Dan had Douwe Visser eindelijk eens een keer zijn vrouw mee aan boord. Ja, en dan is het misschien wel de spannendste wedstrijd van het hele kampioenschap voor hun. En dan hebben we prachtige sport beleefd van een beetje.
Ja, dat moet ze maar vaker van die vrouw in meenemen. Want wie het ik net verleden week Douwe van Grauw van Snits, die zijn vrouw meenam hier en ik gelijk in je waard. Dus misschien wordt dat de nieuwe trend voor 2018. Ja, en de drukte neemt altijd, hè. De waargoden werk je mij gelukkig, het kleert het op. En dan hebben we een ideale situatie voor de huldiging van het scootje van Grauw. En dan nemen we altijd de skipper. Die is natuurlijk bekend. En Tambo Oosterhof, de adviseur, is vaak neemt, Douwe Visser. Maar ik, oud-skipper van Langwar, Ulbe Bronsma zit er aan boord. Oud-skipper van Jouwer en de Langwar. Oone Tjerkstra, ze krijgt ik al neemt. Die zit er aan boord. Nog een oud-skipper, Freddy van der Heijden, maar dan van het IFKS-koetsje, de drie gebroeders. Wietse Kaastra, dat is een Grauwster. Waar Sinswan, Hette Kaastra en Jelmer Kaastra ik mooi aan boord zitten. Herre Hooghiemstra zit ik aan boord. Mooi Egbert Skoustra. En Douwe Visser, dat is een zoon van Teke Douwe Visser, de oudskipper van de hele mannen. Zit aan boord. Laurens Visser, Ulbe Visser en Douwe Tadema binden de orenbemanningsleden. En Douwe Tadema, mede-eigenaar ik van het Dwarp Jestewaard, vroeger met zijn broer aan boord. Of van het Grauwsterskoetsje, Sil volgende week waarschijnlijk ik met zijn broer. En dat is volgende week, is natuurlijk morgen al. Ja. Losgaan op de IFKS bij Hilton. Die ziet gewoon 3 weken achter elkaar. Douwe Tadema. Want de IFKS is voor een hele soort scootje-zielers een heel mooi podium om je op te werken. Het zilveren scootje. Dat is de prijs van de oerwinnaar hier op Snits, hè? Dat is de wikselprijs van de SKS. Wil onze camera even wat bibberen. René Nagelhout, de voorzitter van de SKS Ontwut. Voor onze vereniging. En wat een fantastisch spektakel hebben wij bij Sjoerd. Wij zijn ontzettend blij met hoe dingen rennen. Het is voor jou jammer dat de Zuidwest ook omging. En dat er een gewonnen wie aan boord van Drachten. Dat is allemaal gelukkig goed betalen. Dus dat wil ik hem alleen mooi aan. Dus wees gerustig het thuisfront van Drachten en Zuidwesthoeken. Maar het leidt onverleid dat wij hier een enorme strijdhand hebben. En je meest zien dat ze elkaar geen centimeter jouwen. En dat we de oude 2 weken steeds zijn. En wij hebben het mooi kon mooi maken. En het is fantastisch dat we nou hier staan op het voordek van het Grauwste scootje. Om harden te huldigen en het zilveren scootje uit te rekken. Dank je hem alle volgers, dank je hem taskouwers, dank iedereen die het mooi werken heeft om hier een fantastisch kampioenschap van te maken. Ik, de nummers 2 en 3 van het lokwees mevrouw Displak. Graag een groot applaus. Het Jervin en Snits, de nummers 2 en de nummers 3. En uiteraard groot respect voor een groot kampioen die straks het zilveren scootje uit handen van Bert Roman, directievoorzitter van de Friese Rabobanken, oer handig zal. Mensen, ontzettend soort dank en Douwe, een enorm blok wensen voor deze prachtige win. Gefeliciteerd. En vanzelfs net alleen Douwe, maar uiteraard ik de hele bemanning. Hilda, ik jou nou graag het woord van Bert Roman. Ik krijg al even onkondigen, alsjeblieft. Ja, Douwe en bemanning van het Grauwste scootje, wat hebben jullie ons 2 weken geweldig scootjesielen laten zien. En tot op de laatste dag spannend, hè? Tot op de meet spannend van wat zou er nou gebeuren. Ik merkte dat jullie nog even ingetogen juichten op de finish, maar toen je echt wist dat jullie kampioen waren, was het ook echt aan jullie toebedeeld. Geweldige scootjesielen en wij hopen
namens de Friese Rabobanken dat we lang nog hiervan mogen getuigen zijn. Dank jullie wel en Douwe, van harte gefeliciteerd. Bedankt. Montiljoen om 8 uur in Grauw is de huldiging van een kampioen. Montiljoen, 8 uur in Grauw. Wordt Douwe en zijn bemanning nog een keer huldigen. Ik krijg nog een keer applaus voor het Heerenveen en Snits. Ja, en dan hebben we de huldiging live mij meidje mochten van de kampioen. En ik hulde aan de nummers 2 en 3 uit Heerenveen en Snits. En dan binnen jou tjoe geweest van een hele mooie zielerij van de SKS. Wij zijn er alle dagen live van jou bij geweest. Hebben ze volle mogelijk bezocht het goed in beeld te krijgen. En kunnen we ook concluderen dat we een mooi kampioenschap voor de keer hebben. Ja, het wie een kampioenschap van Uitersten. We zullen het net al even opnemen, maar er is in ieder geval volledig strijden om de eerste plak. En terechte winnaars, zowel eerste, tweede of derde, nou ja, door het rijtje met een onder een taal, maar een prachtige zielerij die tot op het eind is spannend weer. Wil zo nog even mij genietje kennen van de laatste beelden vanuit de Snitsermar vanuit Starteiland. Deze Elke Dijkstra en ik jou voor eerst gedag voor dit SKS kampioenschap. Wij hadden mijn soort nog te willen bij jou bracht. En hopen jou takken hier weer te moertjen bij de livestream van de SKS. Sterker nog, we binnen er morgen weer op de livestream. En dan wel vanuit Hilpen. Ik je nog even terug. En dan mooi. Koos Wieling. Ja, Koos Wieling, die zit er morgen bij. Vanuit Hilpen. Tegen dank voor het Sjen en het hartje. En heel graag ons een andere keer. Ja.
wat ziet ze even. Nou, kanaal 1, die moet nu binnenkomen. Oké, niet te luid. Oké, prima. Dan kunnen we aan de slag. Ja, dankjewel Roald. Gebeld worden voor regie. Ik word nu door Timo gebeld. Die zal regie dan doen. Timo, wat is er?